Komt toch naar de broeken, hè? Nee, ik denk het wel. Hè? Nee, jongen, ik moet eerst de hele groep doen. Heading up. Nou, Ik heb wat zakken gezet. nou, maar binnen blijven. Ja. Als jij hier boven dan. En net uitgevonden hoe je dit gaat doen? Ja, nog niet helemaal. Nee. Je mag ook wel helpen. Nee, maar anders dan help ik gewoon. Maar graag de leiding hebben. Ja, hè? Maar jij toch ook? Ja, dan sta je hier. Hè? Ja, nou sta ik hier. Ja. Ik heb het idee bij jou al, hebben twee kapiteins op het schip. Ja, dat klopt ook. Ja, hoor. Ja, is goed. Geven. Heb jij dat meekaart? Dankjewel. Welke flesje? 1,63. Dus, misschien moet je hier even. Oh, daar zit. Nou ja, voor het poep. Zal ik even kijken.
wel goed. Ja. Je hebt geen geluid van ons. Ze zijn even met geluid bezig. Ja, kom er maar in. Ja. Nee, deze is al goed. Ja. Dikke pens eraf. Dat zei je zelf, hè? Ja. Even kijken wat het is, want ik heb altijd aan 29, hè? Hoe werkt zoiets? Hier. Kijk je maar zo. Ja, moet even staan. Oké, hier de uitslag. 29, Ben ik te verstaan? Ja, hè? Goedemorgen, wij zijn begonnen met onze opnamerubriek. Ik keur deze paarden samen met Annemiek Elzega en met Jolanda Slootjes. En mijn naam is Piet Bergsma. We hebben de eerste nummer 28 gekeurd. Een paard met een edelhoofd. Zou ietsje meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte. Een sterke bovenlijn, misschien ietsje strak op zijn lendenpartij. Kruis is goed van lengte. Paard zou in de benen wat harder mogen zijn en is ook wat week gecoat. In stap zou hij wat correcter mogen zijn, ook iets ruimer mogen stappen en ook iets meer tact in die stap. In draf is hij wel voldoende opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Vandaar dat hij vandaag ook wordt opgenomen in het stamboek.
Nummer 29, een paard met een voldoende edelhoofd. Ietsje zwaar in zijn hals. Die komt wat diep uit de borst. Wel voldoende lengte in die hals. Een sterke bovenlijn. Een kruis wat goed van lengte is. De benen zijn hard en droog. De stap zou iets meer tact in mogen en ook iets meer ruimte in mogen. In draf, dan blijft hij wat op de voorhand. Zou je het achterbeen iets meer onder moeten treden. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Dat doen we die eerst, die hebben een oorbaan. eenendertig.
31 aan. Eigenaar bij Marcel ook niet. Piet. Zogende merk, ik weet niet of dat erbij staat. Zo de groep rondstappen. Maar denk je wel die groep al kleren? Ja, dit is de laatste.
Nummer 31. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een lange verticale hals met iets onderhals. Voldoende sterk in de bovenlijn. Kruislendenpartij zou iets bespierder mogen zijn. Maar Merrie heeft gezoogd, dus er zit nog wat in de onderkleren. Heeft een goed liggend kruis. Een lang kruis. Heeft ook een lang voorbeen. In stap zou hij wat meer tact en regelmaat mogen hebben. En in draf is hij voldoende opwaarts, maar zou het achterbeen ook meer ondergeplaatst mogen worden. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Onze eerste groep die terugkomt. Ik begin met nummer 33. Is een paard met een voldoende edelhoofd. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. Zou in het middenstuk, vooral de rug, ietsje sterker mogen zijn. Paard heeft een lang, goed liggend kruis. Voorbeen is voldoende van lengte. Het achterbeen zou iets meer kwaliteit mogen hebben. In stap is de paard ruim en stapt hij makkelijk door zijn lijf heen. In draf is hij voldoende opwaarts met een voldoende goed achterbeengebruik. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 30, een paard met veel rastype, heeft een voldoende edelhoofd, zou iets meer nek mogen hebben, maar een verticale hals die goed geplaatst is. Goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn, een lang, iets hellend kruis. Een goed geplaatst voorbeen, wel iets week gekoot aan het voorbeen. En hij zou ook iets harder in het achterbeen mogen zijn. Iets droger. Een paard wat ruim stapt, heel goed ruim stapt. Zo zien we graag een paard stappen. En in draf, ja, dan zou het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Maar vanwege een hele goede stap wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie.
hard lopen, hè? Ja, ik... Ja. Nou, de eigenaar staat hier, dat heb ik ook al even vertellen. Die komt al even. Komt hij al aan? Om het om. Hebben we net opgenomen in het stamboek. Was een paard met een voldoende edelhoofd. Ietsje zwaar in die hoofd-halsverbinding. Had een verticale hals die wel lang was. Het paard was opwaarts gebouwd. Dat was een voordeel. Hij had een voldoende sterke rug. De kruislendenpartij zou iets sterker mogen zijn. Het kruis was wat hellend. Het paard zou in stap ook iets meer tact mogen hebben. Het beenwerk zou wat correcter kunnen zijn. In draf was het paard opwaarts, had hij voldoende achterbeengebruik. Vandaar dat we hem op hebben genomen in het stamboek.
Nummer 36, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Het schouder is ietsje steil, heeft een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is in het voorbeen en het achterbeen nogal wat week gekoot. Ook iets hol in het voorbeen en sabelbenig aan het achterbeen. De stap is ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf is hij ook voldoende opwaarts, heeft hij ook wel voldoende buiging in het achterbeen, maar dan zou hij iets meer stabiliteit in zijn knieën mogen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Haakt een beetje, hè?
Heel goed. Ja. Nummer 40. Ja, deze mag op kop. Ja, doe maar eens, ja. Ja, zo, maar dat mag het, ja. De tweede groep opnames. Ik begin bij nummer 40. Een paard met een edelhoofd, een lange hals die verticaal geplaatst is. Ietsje stijl in zijn schouder. Voldoende sterk in die bovenlijn. Kruis is ook voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het paard heeft voldoende hard en droog beenwerk. Zou daarbij in het voorbeen wat correcter mogen zijn. De stap zou wat meer kracht mogen hebben en ook wat meer activiteit. In draf heeft hij voldoende opwaarts en ook een voldoende achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 39, een paard met een ook voldoende edelhoofd, ietsje onderhals, een lange hals die ook goed geplaatst is. De schouder ligt er goed in, de bovenlijn is sterk, kruis is lang en ietsje hellend. Het paard beschikt over goed beenwerk, is iets klein in de hoeven. De stap is ruim en goed door het lichaam en in draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een voldoende buiging en ook voldoende draging in het achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen, ster met een tweede premie. Oh, dat wel. En jullie gaan gewoon naar hem. Ja, maar dat doe ik niet. Super, hè?
nummer ook niet ophalen. Doe. En de mensen mogen nu gewoon boven komen, hè? Om te kijken wat er allemaal gebeurt hier. Hartstikke leuk. Nou, ik heb dat ook mensen horen. Omdat we even een kijkje bij je komen nemen. Dankjewel. En succes hè vandaag.
Nummer 46 wordt opgenomen in het stamboek. Paard is voldoende edelhoofd, ietsje zwaar en is een hals die wat diep uit zijn borst komt. Het bovenbouw is voldoende sterk. Kruislendenpartij zou misschien ietsje sterker mogen zijn. Ja. En het beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap is ruim en goed aangesloten. In draf blijft het paard op de voorhand. Zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Nou, als dat niet biologisch is, dan weet ik het ook niet meer. Hè? En dan blijft het zo lang even in de winkel als ze dat willen. Daar krijg je niet mee buiten. 118 is een bijschrijver. Dat is een paard met een edelhoofd, een lange verticale hals, goede schouderligging. In de rug zou het paard wel ietsje sterker willen zien, is ook wat gerekt in het middenstuk. Het paard heeft een goede kruisligging, ook voldoende van lengte. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap was wat lastig te beoordelen, het paard is wat druk. En ook in draf is hij moeilijk te beoordelen, maar het paard in stap was hij, toen hij rustig was, voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf bleef hij nog wat op de voorhand, zou je iets meer te dragen kunnen komen. Het paard komt vandaag in het stamboek met een derde premie. Nummer 45 is een paard met veel ras. Een lange verticale hals, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruislendenpartij is goed aangesloten, het kruis is voldoende van lengte. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Is ook wat week gekoot aan het voorbeen. Paard wat ruim stapt, goed door zijn lijf stapt, ook daarbij goede buiging in zijn sprongen heeft. In draf is de paard opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Een kleine pauze houden, want we lopen wat in op het programma en dan denken wij dat de paarden er niet allemaal zijn. Dus een kleine pauze.
rondje extra, want dan loop nog maar een rondje door, joh. Voor Jelle. Nee, we gaan nog een. We zullen Jelle ook nog even zien. We zijn allemaal te vroeg, hè? Een extra rondje voor Jelle. Een boel wegspieren. Nee? Elke keer bij die peren, moet je eens opletten. Net ook daar al, en nou zie ik ze hier ook. Oh, dan moet je hier zeker bij. Ja, dat is wel zo. Zal ik deze hier overbrengen? Zo? Ja, joh. Wat zei je? Was hij nou dan al wel? Is dat hè? Oh, dat wordt later. Ja? Gewoon is net weer. Ja, niet normaal. Maar ik vind het ook niet fijn hoor. Ik heb wel zo. Edwin had van de week ook al behoorlijk wat pesten. Wat? Je hebt achterna gezeten met door Wester. Oh. Hoor. Ik was de sloot aan het maaien. Oh. Ik ben 6 keer gestoken. Ga je er ook over vragen? Ja, in zo'n nest Steken was niet Ja. zo erg, maar ze steken maar geen gaatjes in. Ik was een slootkant aan het maaien. Toen heb ik waarschijnlijk in een nestje gezeten. Toen kwamen ze me achterop. Laat maar hoor. Oh. Nou, baas gaat die hebben dat ook in. Oh. Ik had hier hadden ze me gestoken en hier hadden ze en hier en hier. Ik had overal. Je moet direct anti-staf. Ja, dat was bij mij ook zo. De dader, ja. Muzikant.
Hoppé.
nummer 48. Volgens mij doet dit. Ja, nu doet dit. Nummer 48. Een paard dat voldoende edel in zijn hoofd is. Hij is een beetje zwaar in zijn hals, die wat diep uit de borst komt. De schouder ligt er ietsje stijl in. In de rug zou voor een 3-jarig paard zou dit paard sterker moeten zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. En het paard is nogal wat druk. In stap was hij voldoende ruim, ook goed door het lichaam gestapt. Maar zou daar meer de pas moeten afmaken. In draf is hij wat gehaast, blijft hij wat op de voorhand. Zou ook het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ja, mij niet. Hij schrijft het maar bij een andere, de slechte dingen.
50. Jullie zijn er. Had jij het kaartje in? Nee, hier. Oh. Ze zijn schaars vandaag, maar er zitten nog wel een paar nodig. Een paar uitschieters en een grote onderhoud. Dat is wel een paar keren die doorgekomen naar de foto. Ja, je hebt nog een paar leuke veertjes van die dat voor de vandaag net in de pit zien of zo. En bij sommige mensen lijkt mij wel. Als je het ook niet zo stabiel. Met daar dat rolstappen. Eigenaar even.
tegen eigen. Ja, kom maar. Nummer 50 is opgenomen in het stamboek. Het paard het voldoende edelige hoofd heeft, heeft een lange verticale hals. Bouwen ligt er goed in. Hij zou wat correcter in het beenwerk mogen zijn, is erg sabelbenig. De stap is er wat overactief in. Draf maakt hem wel mooi, hij heeft wel veel stroom. Nou, het achterbeet moet veel blijven liggen. Bewegend beenwerk, sabelbenigheid en de kap wat hij vandaag gestapt is. Zo, nummer 50, nummer 50, sorry, ik deed het al in het Engels. Nummer 50 heeft een voldoende edelhoofd, een lange verticale hals die goed geplaatst is. Schouder is iets steil. De bouw, paard is voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis is nogal wat hellend. Wel veel lengte in het kruis. Het beenwerk is erg sabelbenig op dit moment. De stap is voldoende ruim, maar is hij daar wat overactief in. In draf is hij opwaarts, heeft hij goed front, maar het achterbeen zou iets meer onder het lichaam houden. Schipke foppen. Kom maar hoor.
54 maar dan. Je zit er nog zitten, maar dit is er wel hoor. Zou wel groot, denk ik. Waar zit ze? Kaartjes. Hè? Ja. Ja, ik kom zo het kaartje op. Hij kan een ster worden. Hij is groot genoeg. Ja, dat zou zomaar kunnen. En 57. Ja, kom zo komt eraan. Dat is beter toch? Van 6 naar 8. Ja, dus dat is goed. Nee, maar hij had hem goed om af te bouwen. Nee, ja, maar we hebben het niet over jouw paard. Maar het komt over het vent. Dat kent ze niet. Piet heeft hem gekeur toe. Ja, niet goed gedaan. Straks had jij niet teruggetrokken. Toch iemand moet de schuld hebben. Ja, daarom. Hè? Wie is er met een meetburger vandoor? Dat heeft hem zelf in gezegd. Dat heeft hem zelf in gezegd. Nee, die heeft, degene die hem vast had, die heeft hem in de zak gestoken. En die geweldig even niet met de vrachtwagen. Komt eraan. Oké. Naar de vrachtwagen helpen. Oké. Nou, dat gaat. Ja. Zo gaan die dingen dan weer. Ach, ja. Komt alleen aandragen, zit je. En net een briefje. Hoe moeilijk kan het weer zijn? Maar we staat het paard, als degene mee, die bij het paard blijft, gaat altijd goed. Ja. We hebben echt dat we niet vinden gewoon. Ja, dan kan je in één keer om 11 uur beginnen. Dat is even spanning. Ja. Nee, niet hè? Nee. Dat is mooi. Een ding met een testje er net doen. Dat net erop. Dat is zo positief over het gehad, zo positief aan, dan geef ik hem een 7. 7 man. Ja, ja. Dat was 7,5. Ja, maar dan was hij dus wel hè, als je dat had gedaan. Als je 7,5 had gedaan was hij. Maar dan ben je zo'n goed verhaal, het draf zo opwaait, ligt goed, ik weet ik het allemaal. Geef hem dan ook een punt daarna. Of vertel niet dat hij zo goed is. Dat kan ook. Ja, dat weet je ook maar nooit, hè?
Dat moet ik niet meer doen. Zo, mooi. Hachu.
rots heeft gebouwd. Nummer 52, een paard met een voldoende edelhoofd. De hals is voldoende van lengte, ook goed geplaatst. Schouderligging is goed, schuine schouder. Het paard zou voor een jong paard wat sterker in zijn rug moeten zijn. Het kruis is nogal wat hellend en ietsje rond. Paard wat in stap voldoende ruim stapt en ook goed door zijn lichaam stapt. In draf blijft hij wat op de voorhand, zou je het achterbeen ook meer onder het lichaam moeten plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Ja, even bij de baas, jongens. Even bij de Nummer 54, een paard wat een edel hoofd heeft, een lange hals die een beetje diep uit zijn borst komt. Voldoende van lengte, het schouder ligt er goed in. De rug zou ook sterker moeten zijn voor een jong paard. Kruis is wat kort, de stap was voldoende ruim en actief. En in draf zou je wat meer moeten reizen in het front en het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Het paard wordt vandaag ook op het stamboek met een derde premie. andere twee worden Nummer 47 is een paard wat een voldoende edelhoofd heeft. De hals is voldoende van lengte, ietsje onderhals. Schouder ligt er schuin in, een voldoende sterke bovenlijn. Kruis-lendenpartij zou je misschien iets sterker willen zien. Paard wat makkelijk stapt, ruim door zijn lijf stapt. In draf als hij opwaarts had hij ook een heel goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag stamboek ster met een tweede premie. Ja, je hebt altijd gelijk. Nummer 51, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Een lange hals die goed geplaatst is, ietsje stijl in het schouder. Sterke bovenlijn, kruis is goed van ligging. Paard is licht sabelbenig, de stap is ruim en goed door zijn lijf. In draf is hij voldoende opwaarts, achterbeen ook voldoende onder het lichaam. Paard wordt vandaag ook ster met een tweede premie.
Niks op weg te drukken. Nummer 55. Paard met een edelhoofd. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Goede schouderlegging. In de rug zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard zou ietsje harder in het beenwerk mogen zijn. De stap zou iets meer ruimte en ook iets meer tact mogen hebben. In draf heeft hij wat een hoog ritme. Heeft hij wel een goede beenzetting, maar het ritme is wat hoog. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
van komen. Dus Ja. ik wil geloof ik niet voor rekenen. Maar wat Dat wij die 101, maar die kunnen jullie hier Van geloof wie is die? Nee, ik heb er 3 hier, dus dan moet je iemand anders maar vragen. precies, dat zijn die mannen. CDN. Hoeveel keer heeft die team onderhand wel in? genoeg. Meer als ik al wil hebben. 5 minuten wel gehad. Niet te gek, hoor. Zo ja. Doorlopen. Van 59 man wel leuk. Ja. Ja, maar dat oude zooi weer. De paard tussen. Hè? Die kan je niet kunnen lopen. Nee, er zit wat duurspul tussen. Ja. Eventjes. Een eventje. En met dienstcilinder. Verkeerde motor. Zodat dus een uitlaat naar beneden. Ja.
geleerd. hè. ja. Maar mooi als dat uit de fabriek ooit uit zijn gegaan. Mijn buurman is ook zo gek met die trekkers en dan gebruik je gewoon in het werk. Maar dan laat ik ze als nieuw restaureren. Hè. Ja? Dat ze blinken erover en dan gaat hij gewoon mee aan het werk. Ik ben meteen bezig aan de moeder. Rijd voor mij nog maar eventjes. Ja? Ja, dan wil ik een biertje drinken. En dan, Oh, dat is het. hij haalt alles uit elkaar. Hele grote schuur en alles kan erin. Je zult af en toe nog aanzetten, jongens, met de auto. Heel ongelukkig. Hier komt er nooit voorbij. Oh, 61 kan er gelijk achteraan. heel goed hoor. Loop er maar uit.
inpakken.
Onze laatste groep voor de pauze. Ik begin met nummer 56. Het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Heeft een schouder die goed van de ligging is. De bovenlijn is sterk. Hij is ietsje strak op zijn lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte. Het paard heeft wat moeite met de stap. Af en toe zou hij wat meer tactvol kunnen zijn. Ook iets correcter in het voorbeen. In draf is hij voldoende opwaarts. Ook zou hij wat meer buiging in de sprongen en het achterbeen meer onder het lichaam mogen plaatsen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 58, een paard met een edelhoofd. Heeft een hals die voldoende van lengte is, schouder is wat steil. In de bovenlijn is het paard, zou je in de rug ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Het paard heeft wat een kort voorbeen. Zou ook iets correcter daarin mogen zijn. Het paard is voldoende ruim in de stap. In draf dan heeft hij wat een hoog ritme en zou je ook iets meer te dragen mogen komen. Krijgt vandaag, wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 57, een paard met veel ras. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Schouder is ietsje steil. De bovenlijn, vooral kruis-lendenpartij, zou sterker mogen zijn. Kruis zou wat meer lengte mogen hebben. Het paard is in de benen, zou je ook wat meer hardheid mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim, zou je iets meer activiteit kunnen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts en ook een goed voorbeengebruik. Het achterbeen zou iets meer onder het lichaam mogen worden geplaatst. Krijgt vandaag ook een stamboek met een derde premie. Nummer 61, een paard met voldoende edelhoofd, heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Schouder is goed van ligging. In de bovenlijn is hij sterk, op de lendenpartij ietsje strak. Het kruis is voldoende van lengte, het paard is wat neerwaarts gebouwd en ook iets sabelbenig. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf is hij ook voldoende opwaarts. Het achterbeen zou iets meer onder mogen worden geplaatst. Het paard wordt vandaag vanwege beenwerk opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nu nummer 117, een bijschrijving. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. Ook de bovenlijn is voldoende sterk. Kruis-lendenpartij zou je iets sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte. Het achterbeen is wat recht. Het paard wat in stap wat meer ruimte zou mogen maken en er ook wel voldoende tact in heeft. In draf is het paard opwaarts en heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik vanwege de goede draf. En zijn voldoende ras wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 62 is een paard met een edelhoofd. Heeft ook een hals die goed geplaatst is. Ook voldoende van lengte. Schouder is goed van ligging, ietsje stijl misschien. Goede sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard is licht hal in het voorbeen. Paard wat makkelijk stapt, ook ruim stapt. En in draf heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Dan nummer 59. Een paard wat je aan de voorkant misschien iets royaler wil zien. Iets meer bespiering in zijn hals wil hebben. Maar wel een correcte bouw, heel correct in zijn bouw. Ook een goede kruisligging, een lang voorbeen, wat we graag zien. Paard wat makkelijk stapt en ook heel gemakkelijk draaft, het achterbeen er goed onder plaatst. Paard wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Kun je missen?
Oh, hij wil even losje. Dat is wel mooi.
roepen bij. We worden nu individueel gekeurd, dus nu hier is het. En dan komt de groep en dan daar aan de beurt. Ja, toch. Is je al gemeten? Oké. Hij weet verdomme wat er af is dat hij jury heeft. Ik weet alles wat hij mij doen hebben. Ja. Ja, maar hem stilzetten en dan je keer onder proberen. Ja, dan hebben we het. Oh! De volgende ook wel niet. Ja. Goed zo. Oh, nog even erop. Wow, wow, wow.
Achteruit dan.
Nummer 67 wordt opgenomen in het stamboek. Paard met voldoende ras. In bouw zou je in de rug iets sterker mogen zijn. En kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is ook iets neerwaarts gebouwd. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap zou meer ruimte moeten maken en ook meer door zijn lijf moeten stappen. In draf blijft hij wat op de voorhand. En zou je het echt meer onder het lichaam moeten plaatsen. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Nee, ik krijg maandag een nieuwe heup.
60, een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals die goed geplaatst is, ietsje stijl in het schouder. Voldoende sterke, of zou ietsje sterker in de bovenlijn mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard zou wat harder en droger in. Maar hij is er intussen wel 119. Ja. Maar ik stil hem er zo weg hoor.
best hoor. Onze laatste groep driejarige paarden. We beginnen met nummer 64. Zou in het hoofd misschien iets edeler mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals met iets onderhals. Schuinschouder. In de bovenlijn, vooral de rug, zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard stapt wel voldoende ruim en in draf zou je het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 119. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Een schuinschouder. Zou ook in die bovenlijn, vooral kruis-lendenpartij, ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar ook wat hellend. Paard wat voldoende ruim stapt en in draf zou je meer gedragen, is het ritme wat hoog. Vandaag wordt hij ook opgenomen in een stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 66. Een paard wat, met een voldoende edelhoofd. De hals zal wat meer lengte mogen hebben, komt daarbij ook wat dieper uit de borst. Het rugje is voldoende sterk, is iets neerwaarts gebouwd. Kruis is voldoende van lengte. Paard wat makkelijk door zijn lijf stapt, ook ruim stapt. En in draf dan zet hij het achterbeen er goed onder. Heeft hij een gedragen draf. Dus vandaag wordt hij opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 69, een paard wat je misschien iets rijker in zijn front wil zien. Heeft wel een voldoende edel hoofd, een hals die voldoende van lengte is, maar zou daar wat meer bespiering in mogen hebben. Het schouder is ietsje steil, heeft een sterke bovenlijn. Een kruis zou iets meer lengte mogen hebben, maar een paard wat makkelijk stapt en ook in draf. Tweede premie, Ster met een tweede premie.
lijst is weg. Weer stil. Ik kom zo weer halen. Want ik heb er maar 2 in deze rubriek. Hoe doe je dit met zo'n microfoon? Nee, die veulens hoeft er niet met microfoon allemaal. Die veulens hoeft er niet met microfoon allemaal.
Super, denk je wel. Honderdvier, 104. Dan moet je even voorop, Jelle. Vier tot 6-jarige stermerries. We hebben hier 2. Ik begin met nummer 103. Paard wat voldoende edel is in hoofd is. Heeft een verticale hals, goede schouderligging, sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard is in stap ruim en krachtig. In draf zagen we hem graag iets opwaartse draven en het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Krijgt vandaag geen uitnodiging. Ik heb geen IBOP hierbij. Oh ja, ja. Ja. Maar het had geen verschil gemaakt. Dan krijgen we nu 104. Een paard wat voldoende edel is in hoofd is. De hals is voldoende van lengte. Goed geplaatst. Schuin schouder. Een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Paard is voldoende hard en droog in de benen. Paard wat heel makkelijk stapt, ruim stapt en goed door zijn lijf stapt. In draf maakt hij hem groot, dan zet hij het voorbeen heel goed weg, het achterbeen komt er goed onder. Krijgt vandaag wel een uitnodiging. We moeten toch gaan sparen hoor, voor de winter.
Veulen nog zo'n vlees, hè? Hebben we nog één? Niet normaal. Wat? Wat een merrie jij, John. Vijf zitten nu in ronde 6 hebben we gehad. We hebben nog een rubriekje van 2. En dan beginnen we met de hemd. Ja, maar ik heb die 112 heb ik ook en die kom ik dan straks weer mee. Is goed. Ja, 106. Hagen. 106. Nee, die mag op verrassen. Ja, zij zeggen wel andersom, maar ik denk dat flauwekul.
microfoon doet het weer, dus we kunnen weer verder. Ik begin met nummer 105. Een paard met een voldoende edelhoofd zou iets meer nek kunnen hebben. Het paard heeft een lange hals die iets horizontaal is, een goede schouderligging, een hele sterke bovenlijn. Paard met een gewenste kruisligging, ook de gewenste lengte. Paard wat makkelijk stapt en goed door zijn lijf stapt. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een goed voorbeengebruik en het achterbeen wordt goed onder het lichaam geplaatst. Krijgt vandaag ook een uitnodiging. Een eerste premie. Nummer 105. Het paard zou iets edeler, 106. Het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouders ietsje steil, sterke bovenlijn. Kruislendenpartij zou misschien ietsje sterker mogen zijn, maar een lang kruis, ietsje hellend. Paard wat in stap wel iets meer ruimte zou mogen maken, maar dat maakt hij in draf dubbel en dwars goed. Hij draaft opwaarts met een heel sterk achterbeengebruik, veel zweefmoment. Krijgt vandaag ook een uitnodiging, ook een eerste premie. Niet aan de vuilnis komen. Jongens, met de hengsten niet aan de vuilnis komen. Nou, we hebben eerst nog een groep. Niet met die vogeltjes aan de hek te komen. Hè? We hebben eerst nog 2 keer om.
114, een paard met een edelhoofd, een lange hals die verticaal geplaatst is, ook een goede schouderligging. In de bovenlijn is hij voldoende sterk, kruisligging is van gewenst en ook van lengte. Het paard zal wat harder en droger in het beenwerk moeten zijn. In stap, het paard is nogal druk, het is niet echt makkelijk te beoordelen, zou hij ietsje ruimer mogen zijn. Hij heeft wel tact in die stap. In draf, dan blijft hij wat op de voorhand en dan zou hij het achterbeen iets meer onder het lichaam moeten plaatsen. Vandaar van beweging wordt het paard vandaag geen ster. Nummer 111.
Paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals, verticaal geplaatst, veel behang, schuinschouder. In de rug zou je ietsje sterker mogen zijn. Heeft een lang kruis wat goed van ligging is. Paard wat makkelijk stapt, ook goed door zijn lijf stapt. En in draf maakt hij hem groot en een goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag ster verklaard. Nee, hoeft niet. Dankjewel. Wij gaan op huis. Wij gaan op huis, man. Goed weekend.
109. Een paard met een voldoende edelhoofd, veel behang. Ook een hals die verticaal is, goed geplaatst. Schuinschouder. In de bovenlijn zou je ietsje sterker mogen zijn. Kruis is goed van ligging, ook van lengte. Paard heeft een lang voorbeen, maar zou meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben. Dat mag wat harder en wat droger. De stap is voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts. Goed voorbeengebruik. Het achterbeen mag iets meer onder het lichaam worden geplaatst. Maar vanwege beenwerk wordt hij vandaag geen ster. Zitten. Ja. 1 kilo verder over.
Nummer 113, een paard met een edelhoofd, ook veel rastype, heeft een lange hals goed geplaatst, ook een sterke bovenlijn, kruisligging die gewenst is, ook de beenkwaliteit zou wat harder en wat droger mogen zijn. Paard wat voldoende ruim stapt, ook goed door zijn lijf stapt. In draf, ja, dan zou je meer moeten dragen en ook meer moeten reizen in het front. Het is wat een hoog ritme, mist wat zweefmoment daarin. Vanwege die draf en ook kwaliteit beenwerk wordt hij vandaag geen ster. Nummer 112, een paard met een edelhoofd, heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er schuin in, sterke bovenlijn. Op de lendenpartij zou je misschien sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, het paard staat goed op zijn benen. Zou in de achterbeen ietsje droger mogen zijn. De stap is voldoende ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf maakt het paard zich groot en heeft hij goed voorbeen gebruikt. Het achterbeen wordt goed naar voren geplaatst. Wordt vandaag ster verklaard.
voorbereiding. Je laat het gewoon een los uit. Dankjewel Piet. Oh, ja, mooi. Dankjewel. Ja, maar dat ben ik wel mensen worden wel heel Oeh. Hey, veel succes nog. Lees best, Jasper. Nou, geluid, hè? Nummer 110. Het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals met iets onderhals. De rug is voldoende sterk. Op de lendenpartij is hij iets strak. Kruis is voldoende van lengte. Het paard zou in het
beenwerk iets harder en droger mogen zijn. De stap zou wat royaler en wat ruimer mogen en ook wat makkelijker door zijn lijf. In draf heeft hij een heel goed voorbeengebruik, maar dan komt het achterbeen niet tot zou iets meer tot dragen mogen komen. Vanwege beenwerk en stap wordt hij vandaag geen ster. Dit was onze laatste van deze dag. Ook de laatste stamboekkeuring van dit seizoen. We hebben een goed seizoen gehad, een plezierig seizoen gehad. Ik wens iedereen een goede winter toe en we zien elkaar vast nog wel weer. En bedankt.